Die belastingverlaging moet er in ieder geval voor leiden dat mensen met een gemiddeld inkomen aan het einde van de maand niet meer denken, ga ik het wel redden? Oh, mag ik dan eerst wel eens weten wat een gemiddeld inkomen is? Voor de VVD? Ja. Dat staat er natuurlijk niet bij. Nee, daar heb je het al. Is dat het modale inkomen? Wat is dat tegenwoordig? 39.000 of zoiets, hè? Als ik het wel heb, dat is bruto dan. Of rekent ze aan met 50? Ik heb geen flauw idee. Het gemiddeld inkomen, dat is ook natuurlijk een slag in de lucht, de eerste klas. Ze willen zich... begreep ik dat bij de presentatie, dat ze eigenlijk verrassend weinig aandacht gaf aan het migratievraagstuk. En heel veel bestaanszekerheid. Ja, de bestaanszekerheid. Ja, het is de zoveelste partij die hier aandacht aan besteedt. Ze zegt ook, ik wil me inzetten voor de bestaanszekerheid van de hardwerkende Nederlanders. Ja, dat is ook vooral het woord hardwerkend is hier, dat is het sleutelwoord. Want dat is bij de VVD een heel specifieke groep. Je hebt namelijk niet hardwerkende Nederlanders. Dat zijn mensen die niet op de VVD stemmen. Dat zijn allemaal enorme luiaards. En die liggen de hele dag in hun bed en die doen geen kloot. En, nou ja, die eten uit de staatsruif. Als dan niet overbetaald worden in Hilversum, dat werk. Dus ook, wat is de hardwerkende Nederlander? Mag ik daar een definitie van hebben? Ja, ja, dat is een goede vraag. De hardwerkende Nederlander is gewoon een retorische vorm waar de VVD al sinds de jaren 90 mee werkt. Je hebt hardwerkende Nederlanders en je hebt een heel groot deel van de bevolking die gewoon geen kloot uitvoert. Ongelooflijk dat het mogelijk is, maar allemaal eten uit de staatsruif die door de hardwerkende Nederlanders wordt gevolgd. De uitkeringstrekkers. Ja, de uitkeringstrekkers. De bejaarden ook allemaal lui, allemaal eerste klas. Nou ja. Nee, dat woord hardwerkend is een soort sleutelwoord. Ja, daar moet je ze ook vanaf. Of een definitie. Wat is een hardwerkende Nederlander? Ben ik bijvoorbeeld een hardwerkende Nederlander? Wat vind jij een hardwerkende Nederlander dan? Iedereen die in principe in Nederland werkt. En aangezien wij een relatief enorm hoog werkpercentage hebben. Als je kijkt naar mensen tussen de 20 en de... tegenwoordig 67,5 of zo, is de arbeidsparticipatie in Nederland verrassend groot. Dat wil zeggen, de arbeidsparticipatie van vrouwen is ook groot, maar die werken maar een heel klein gedeelte van de standaardweek, die is geloof ik 36, 37. De parttimers. Ja, dat zijn allemaal parttimers. Maar dat vind je ook hardwerkende mensen? Ja, ik denk dat namelijk best hardwerkende mensen zijn, die parttimers. Maar dat, als het vrouwen zijn, ze krijgen kinderen. Die moeten verzorgd worden, dan moet iets aan gedaan worden. Dus ik denk dat die mensen best hard werken. Maar niet, laten we zeggen, in een functie waarbij je geld verdient. Huisvrouwen verdienen geen geld, maar het huisvrouw doen zijn. Dus ik, nogmaals, dit is een heel misleidend soort van retoriek. Waardoor je denkt, ja, die buurman van mij, die kijk ik wel eens naar. Die zit daar de hele dag op zo'n zonnebank en die zegt, dat is het. Het kweekt eigenlijk, het is het woord van ressentimentsdenkers. Dus jij zegt eigenlijk, iedereen die werkt, dat is een hardwerkende persoon. Ja, zeker. Ja, maar bestaan er dan niet hardwerkende Nederlanders? Dat is dan de vraag ook. Zijn er ongetwijfeld, is er een percentage Nederlanders dat denkt van, ze kunnen me wat, hè? Ik ga in het park zitten met een sigaretje en ze zoeken er maar uit. Die heb je ongetwijfeld. Daar is weinig aan te doen. Bovendien is dat ook niet een vorm van vrijheid. Wat was ook weer die zin die je hebt voordat ze aan me helemaal geen lucht meer kregen in Nederland? Ja, mensen moeten in vrijheid hun leven zelf inrichten. Oh, precies. Nou, nu heb je een man die zit in het park. Ja, iets te dik ook, een beetje een corpulente man en... Ja, je zit daar een sigaretje te roken en naar het herfstblad te kijken. Hè. In vrijheid probeert hij zijn leven vorm te geven. Hij geniet van het park, wat door de overheid bijgehouden moet worden, dat wel. Bovendien, op enige manier draag je Nederland altijd bij ergens. Op een of andere kans dat je... Want straks gaat hij dus een tandpasta kopen. Daar zit volgens mij een btw-tarief op van 21% of zo, toch? Ja. Dus je ontsnapt niet aan de overheid.
Het is overigens zo dat zij bestaanszekerheid, de VVD, gebruiken ze niet letterlijk in hun programma. Maar het is natuurlijk wel dat ze het op deze manier benoemen in de presentatie. Is natuurlijk een analyse, hè? Of in ieder geval strategische keuze. Ja, gevolg van het succes van Omtzigt. Ja. Dus ja, zijn ze natuurlijk de kloten gestrokken. Dat hun hele strategie natuurlijk dreigde te mislukken. Maar, en ik dacht ook, dat gaat ze dan bij misschien de kop wat kosten. Maar nee, ze scoren prima in de peilingen. Dat moet je toch wel zeggen. En dat doen ze, scoren prima in de peilingen zonder verlosser. Ja. Dan staat ook iets in over stikstof. Ze willen in 2035 de stikstofuitstoot gehalveerd hebben, zoals het ook nu in de wet staat. De coalitie had de deadline in het regeerakkoord 5 jaar naar voren gehaald, naar 2030. Toen werd gezegd, hey, D66-beleid, uitgevoerd voor de VVD. Ze nemen dus daar nu ook afstand van dat punt. Maar ik vind het best, als het toch al in de wet stond, wat kan mij het schelen? Wat ben ik in 2005, hoe oud ben ik dan? Dat is over 12 jaar, hè? Dus dan ben ik... 92. Ja, ik weet niet. Ik ben bang dat ik ook geen hardwerkende Nederlander meer ben tegen die tijd. Ja, dat ik me heel anders moet gaan gedragen. Dat ik in het park zit met, nou in ieder geval niet met een sigaretje. Dat is in ieder geval wel duidelijk. De VVD wil huurstijgingen aan banden leggen. Ja, ik vind het prima. Het lijkt mij dat we zeggen, het moet wel realistisch zijn. Die betaalde huur moet wel in relatie staan, neem ik aan, tot het object wat verhuurd wordt. En de kosten die dat object ooit met zich mee heeft gebracht. Maar het lijkt mij eigenlijk voornamelijk een zakelijke exercitie. En kennelijk is het zo, maar ik weet helemaal niet of dat zo is, dat verhuurders exorbitante prijzen vragen voor dingen die dat eigenlijk helemaal niet waard zijn. Als dat zo is, dan zou ik zeggen, ja, dan is het nuttig dat de overheid daar een huurbeleid voert. Ik dacht altijd dat we al lang een huurbeleid hadden, maar misschien is dat anders of moet dat anders. En als je een bepaald maatschappelijk beroep hebt, dan moet je voorrang krijgen op de huurmarkt. Oh ja, dat willen ze ook. Politieagent, brandweerman, verpleegster. Ja, podcastmaker, dat zijn toch wel lui die wel extra beloond moeten worden, toch? Ja, wat is een maatschappelijk beroep? Dat is dan de discussie die je kunt gaan voeren. Ja, ook dat is weer natuurlijk een agent in Amsterdam en een agent in Bovensmilde. Dat is waarschijnlijk ook weer een heel verschil. Ja, ze proberen hier natuurlijk nog iets meer op te schuiven naar het midden, hè? En ook de niet-elite. Ja, het interessante is natuurlijk dat ze een kabinet... kabinetsbreuk hebben geforceerd. In feite, naar mijn idee, naar rechts op te schuiven. Maar natuurlijk een campagne voeren die wat meer naar het midden neigt. Nu ze zich natuurlijk door andere ontwikkelingen in het Nederlandse politieke spectrum, in casu een nieuwe verlosser, natuurlijk enigszins betrapt voelen. Ze willen ook een koopkrachtwet waardoor huurders hun sociale huurwoning kunnen kopen. Er wordt veel op die huur. Ja, ik weet niet of dat zou mijn broer moeten vragen van een echte deskundige. Maar dat die verkoop van sociale huurwoningen, of dat op de structurele op lange termijn aantrekkelijk is, dat is volgens mij twijfelachtig.